Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de politie onderzoek doet in een huis van een oud honkballer. Tenminste, dat is het nieuws van vanochtend. We hebben nog niet alle bevestigingen van de politie doorgekregen. Maar het arrestatiesteam heeft in de vroege ochtenduren een onderzoek en aanhoudingen verricht bij een truckie Pang aan de Rooseveltweg. Dit in verband met een lopend onderzoek van de divisie georganiseerde criminaliteit. Na deze actie zijn er meerdere gerechtelijke doorzoekingen uitgevoerd in de wijk Santa Maria. Evenals een gerechtelijke doorzoeking in de woning van een bekende honkballer. Eveneens gerelateerd aan dit onderzoek. De Correspondentiepolitie zal later met meer officiële informatie naar buiten komen over deze zaak. En ook de rol van de honkballer in deze zaak. Uitspraak klimaatzaak gunstig voor alle 6 eilanden. Dat zeggen betrokkenen in de klimaatzaak. Gisteren heeft de rechter in Nederland laten weten dat Nederland te weinig heeft gedaan om de bewoners van Bonaire te beschermen tegen de gevolgen van de klimaatverandering. En volgens Zeyon Pigot, hij was als burger aanwezig op de rechtszaal op het moment van de uitspraak, heeft dit gevolgen voor de rest van de eilanden. In een verklaring aan Extra Nederland zei hij dat hij het zeer interessant vindt dat het vonnis ook impliceert dat de Nederlandse regering discrimineert onder haar eigen burgers, wie wel rechten heeft en wie geen rechten heeft, en hoe dit samenhangt met tastbaar en ontastbaar cultureel erfgoed. Het is volgens hem een zaak die niet alleen voor Bonaire belangrijk is, maar dus ook voor de andere eilanden. En ook wordt gezegd dat Nederland discrimineert in tussen zijn eigen burgers. En dat zegt Schumer Bomba. Hij is woordvoerder van Greenpeace Nederland. Hij noemt de uitspraak van de rechtbank een overwinning. Niet alleen voor Bonaire, maar voor alle 6 eilanden. Ze gaan nu de uitspraak goed bestuderen en kijken wat dit verder voor gevolgen heeft. Zoals gezegd, Greenpeace die vindt dat de Nederlandse staat te weinig heeft gedaan voor de eilanden en de rechter is het daar mee eens. Eric's Adventure Tours verliest in hoger beroep. Dat was gisteren een uitspraak. Een rechtszaak die Eric Rafaela en Eric Adventure Tours BV hadden aangespannen. Het gaat om een procedure in hoger beroep tegen de uitspraak van het gerecht in eerste aanleg van 17 september vorig jaar. Ook in hoger beroep heeft hij dit niet gewonnen. En dat komt ook omdat er niet is precies aangegeven waarom hij in beroep ging. Oftewel wat de gronden van beroep waren. Het gaat allemaal om de zaak van Eric Adventure Tours. Die zit al bijna 20 jaar bij Pabor Kibra. En van het ministerie van Verkeer, Planning en Ruimtelijke Ordening heeft hij te horen gekregen dat hij weg moet gaan. En dat is niet rechtvaardig, aldus Erik. De zaak die daarom gaat, die is eerder behandeld en daarover wordt uitspraak gedaan morgen. En dat is dus de civiele zaak in de zaak van Eric's Adventure Tours. We houden u daarvan op de hoogte. Het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning heeft eerder laten weten pas te reageren als de rechtbank op 30 januari uitspraak doet. Overval op Minimarket, dat gebeurde gisteravond iets na 20:30 bij een minimarket in de omgeving van de Ronde Klipweg. Agenten zijn er naartoe gegaan en ze kwamen erachter dat er 2 gemaskerde mannen met een vuurwapen de minimarket waren binnengedrongen. En ze hebben onder bedreiging de dagopbrengst buitgemaakt. Een van de mannen richtte een vuurwapen op het hoofd van de Chinese winkelier, terwijl de andere kassa leegroofde. Ze zijn daarna te voet weggegaan en renden in de richting van Zapateer. De politie heeft de zaak in onderzoek. Er zijn beelden van de daders beschikbaar, maar die zijn nog niet opgepakt. De politie geeft meer informatie over moord. Dat gebeurde in de nacht van dinsdag op woensdag. Iets rond 20:30 is een man doodgeschoten die uit de buurt van Mambo kwam op de parkeerplaats bij Mambo Beach bij Pabor Kibra. En daar met minstens 20 kogels werd doodgeschoten. Het gaat om Robertico Juan Papa Martir Henriquez. Hij zou dit jaar 50 jaar zijn geworden.
Hij is overleden bij de schietpartij en hij lijkt ook zelf een vuurwapen bij zich te hebben gehad. De politie heeft de zaak verder in onderzoek en vooral die 20 hulzen die ter plaatse zijn aangetroffen en nu zijn veiliggesteld, zorgt ervoor dat de politie verder onderzoek kan doen. Ook de auto van Robertico Henrique is in beslag genomen. Daar zaten meerdere kogelgaten in. Hoge Raad bevestigt straf van Frans Richardson. En daarmee is het juridische traject van de oud-politicus tot een einde gekomen. De Hoge Raad in Den Haag heeft het cassatieberoep van de voormalige parlementariër van Sint Maarten, Frans Richardson, verworpen. Daarmee is de straf die Richardson op 24 januari 2024 door het Hof van Justitie kreeg, onherroepelijk geworden. Hij werd veroordeeld tot 19 maanden gevangenisstraf wegens zijn deelname in een bedrijf dat een contract kreeg van een overheidsinstantie terwijl hij zelf parlementariër was en juist toezicht had moeten houden op die instantie. Daarnaast is Richardson voor een periode van 5 jaar niet verkiesbaar en kreeg hij een boete opgelegd van bijna 200.000 gulden. En daar is dus nu geen mogelijkheid meer om daartegen in hoger beroep te gaan. Projectteam legt werkzaamheden bij Fuik stil. Dat hebben ze gisteren bekendgemaakt. Het projectteam Toezicht en Handhaving heeft werkzaamheden in het Fuikgebied stilgelegd. Dat gebeurde nadat het was geconstateerd dat enkele mangrovenbomen werden gesnoeid. Het projectteam gaat nu onderzoeken of er een aanlegvergunning nodig is voor de werkzaamheden. Aan het eind van de middag gisteren kwam er een melding binnen dat er in Fuikbaai personen met zwaar materiaal bezig waren met graafwerkzaamheden. Bij aankomst van het projectteam legt het hoofd van onderhoud van Santa Barbara uit dat er een onderhoud nodig is aan een weg die loopt van Santa Barbara tot aan de Seinpost. Maar de vraag is dus of daarvoor mangrovenbomen kunnen worden gekapt. Santa Barbara zelf benadrukt dat het om het snoeien gaat en dat het om een privéterrein gaat. Dan is het nu tijd voor een break. We zijn zo bij u terug met meer nieuws. Você aqui com a Dushi, orbo tem a liberdade de determinar o futuro. Na momento que você sentir claro para comprar casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turno-flor e piscina para baixo calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi Dushi. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen bij de Tweede Kamer in Den Haag. Die heeft vragen over olietankers op Curaçao. Tweede Kamerleden Sjoukje van Oostenrijk en Mikal Tsegai, beide van de partij GroenLinks PvdA, hebben gisteren vragen gesteld aan de Nederlandse minister van Klimaat en Groene Groei, Sophie Hermans, en de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, Eddy van Maren. Ze willen meer weten over de olietankers die vanuit Venezuela via Curaçao onderweg zijn naar Rotterdam. Ze vragen zich af of Bullenbaai op Curaçao opnieuw een belangrijke rol speelt in de internationale oliehandel vanuit Venezuela. Ook willen ze weten of het klopt dat schepen die olie hebben gelost op Curaçao onder valse vlag varen, terwijl ook de verplichte transponder uitstond. Zo hopen ze zo snel mogelijk antwoord van de bewindslieden te krijgen. Hulp vanuit Stasia voor nieuwe haven in Saba. Het heeft allemaal te maken met het Black Rocks Harbor project. En bij de farm op Stasia is er een start geweest van de landontginning. En dat moet helpen voor de nieuwe haven van Saba. Samenwerking dus tussen deze twee landen.
tussen deze twee eilanden. Gisteren is begonnen met het bouwrijp maken van land in een lokaal bekend gebied genaamd The Farm, waarmee officieel de op Stesia gebaseerde voorbereidende werkzaamheden zijn gestart ter ondersteuning van het Black Rocks Harbor project op Saba. En de eilandcommissarissen Rieselien Leerdam en Ruben Merkman waren ter plaatse aanwezig. Ballas Nedam die speelt een belangrijke rol en het gaat om een terrein dat zal worden gebruikt voor de productie en opslag van ongeveer 1800 blokken die daarna naar Saba worden vervoerd om te helpen bij de bouw van de nieuwe haven. Mooi project, interessant om te volgen. Toomba, we zijn klaar voor de finale. Niet wij, maar de organisatie, de muzikanten, de zangers, de zangeressen. 3 dagen lang waren de voorrondes en nu zijn de finalisten bekendgemaakt. En het gaat om de volgende groepen die zullen optreden. Achtereenvolgens de Kiri Band, Era, Highway Band, Icons, Menta, One Flavors, Quality Sound, Queens en Tempo Music. In totaal 30 deelnemers die mee zullen doen aan de finale. Het belooft weer een mooie, lange avond te worden. Ik wens iedereen heel veel succes. Opvallend was dat het nummer Candela en Pipa van Mosta Man niet door is gegaan naar de finale. Het nummer was geschreven door Jeon en het was uitgevoerd met de band Katipa, maar die zijn niet door en veel mensen hadden dat wel gehoopt. Maar daar staat tegenover dat er 30 andere goede nummers te horen zijn in de finale. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de Verenigde Staten willen in Venezuela politieke hervormingen zien. Dat maakte de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken Marco Rubio gisteren duidelijk in de Senaat. Daar gaf hij een toelichting op de Amerikaanse plannen voor Venezuela na de gevangenneming van president Nicolás Maduro. Volgens Rubio moet er ruimte komen voor verschillende stemmen in de Venezolaanse politiek. En dat betekent dat er dus op die manier een meer democratischer geheel kan komen. Daarna is het pas tijd voor verkiezingen. Hij benadrukte dat er op een respectvolle wijze is omgegaan met de voormalige kopstukken van het Maduro-regime. En daardoor is chaos voorkomen, aldus Rubio. Uiteindelijk wil de Amerikaanse regering een vriendschappelijk Venezuela en gebruikt het momenteel de Venezolaanse economische afhankelijkheid van opbrengsten uit olie-export als drukmiddel. Dus er zijn voorwaarden dat Amerika die olie mag verkopen. De opbrengsten komen op een rekening die onder Amerikaans toezicht staat. En uiteindelijk kan dat geld ook weer gebruikt worden voor Venezuela. Maar er komen geen nieuwe militaire ingrepen in het Zuid-Amerikaanse land. Rubio benadrukte wel dat president Trump nooit iets uitsluit. De enige militaire aanwezigheid die je gaat zien in Venezuela zijn mariniers die de ambassade bewaken. Maar als bijvoorbeeld een Iraanse dronefabriek opduikt en onze troepen in de regio bedreigt, dan heeft de president de optie om dat gevaar te neutraliseren. Met andere woorden, militair aan te vallen. We houden het voor u in de gaten. En we zijn er morgen weer met meer nieuws. Ik hoop u ook. Het beste. Tot ziens. Dag.